werkbox van aantekeningen stukje. Maak even een tekening. Oh, maar er is ergens wel een leeg blad in je boek waar je iets kunt tekenen. Het is een boom, Camille. Ja? Nee, die is een paddenstoel. Ik heb hier een boom getekend. Boom. Maak die tekening als schematisch even in je werkboek. Ik zal even je werkboek pakken en een pen. Ja, gewoon.